We hebben de coronacrisis gehad, maar er lijkt nog wel een tweede crisis gaande. Die van het pessimisme. Als we het nieuws lezen, lijkt er ook alle redenen toe. Overstromingen, politieke problemen, racisme, ongelijkheid, noem maar op. Maar gaat het echt zo slecht met de wereld nu? Daar kun je serieuze vragen bij stellen. In dit college wil ik ingaan op een aantal harde feiten. En dan blijkt dat optimisme eigenlijk een veel logischer en vanzelfsprekende levenshouding is dan het pessimisme. En we moeten voorkomen dat het pessimisme een self-fulfilling prophecy wordt. Ik wil met jullie een aantal feiten bespreken die een ander licht op de wereld werpen. Ik weet niet of dat al klopt hoor, Henk. Kijk, jij zegt dat de wereld steeds beter wordt en dat wij veel te pessimistisch zijn. Maar is het misschien zo dat dat pessimisme juist de oorzaak is dat de wereld beter wordt? Kijk, als wij denken dat het slecht gaat met de wereld, dan willen we hem juist verbeteren. Dat pessimisme is onze drijfveer, is onze motivatie. Daar moeten we voorzichtig mee zijn. En juist dat optimisme, daar moeten we voor oppassen. Maar goed, laten we eerst even naar wat feiten kijken. Allereerst de levensverwachtingen. Die is van 30 jaar in 1800 gestegen naar 70 jaar nu. Mensen leven steeds langer. Geloof dus niet de verhalen dat het steeds slechter gaat en mensen steeds korter leven. De gemiddelde Mexicaan nu leeft net zo lang als de gemiddelde Brit in 1955. Hij loopt dus achter, maar hij is wel aan het inhalen. Kindersterfte is enorm afgenomen. Wereldwijd is het nog maar 4% van wat het in 1800 was. En in het Westen zelfs 1%. Het gaat dus de goede kant op. De groei van de wereldbevolking neemt langzaam af. Malthus voorspelde een aantal eeuwen terug dat we door overbevolking ten onder zouden gaan. Nog steeds zijn veel mensen van overtuigd dat dat gaat gebeuren. En denken dan vooral aan Afrika. Maar gaan we naar de feiten kijken, dan blijkt ook dat in Afrika minder mensen geboren worden. De bevolking groeit nog wel, maar dat heeft er vooral mee te maken dat er minder kinderen sterven, minder volwassenen en minder ouderen. We gaan dus merken dat de wereldbevolking gaat stabiliseren en uiteindelijk zelfs zal gaan afnemen. In de 20e eeuw is de welvaart met 800% gegroeid. Verwachting is dat dat in de 21e eeuw 1600% zal zijn. Het aantal mensen dat in extreme armoede leeft is van 40% in 1985 gedaald naar minder dan 10% in 2015. Dat wil niet zeggen dat deze mensen in luxe leven, alleen ze hoeven niet meer bang te zijn of ze levend het eind van de volgende week halen. De rijken worden steeds rijker, maar de armen worden niet steeds armer. Ook zij worden rijker, alleen in een veel langzamer tempo dan dat de rijken rijker worden. Er ontstaat dus wel een kloof en dat kan op zich een probleem vormen. Maar we moeten ons wel de ethische vraag stellen of we in een land en een wereld willen wonen waar iedereen gelijk en even arm is, of waarin we welvaartsverschillen tussen mensen accepteren. De voedselvoorziening in de wereld gaat steeds beter. Hongersnoden nemen af. Waar ze zich wel voordoen, zijn ze bijna altijd veroorzaakt door politieke of militaire conflicten. Technisch zijn we in staat de wereldbevolking te voeden. Ook door innovaties als bijvoorbeeld genetisch gemodificeerde gewassen. Wereldwijd zijn meer dan 80% van de 1-jarige kinderen ingeënt. Een aantal besmettelijke ziektes zoals AIDS, HIV hebben we inmiddels onder controle. Dat geldt ook voor massamoordenaars zoals de mazelen, polio en TBC. Dat komt niet alleen door betere medicijnen, maar ook bijvoorbeeld door betere voeding, sanitair en gezondheidszorg. Het aantal democratieën is van 26 in 1946 tot 97 nu gegroeid. Ook het aantal landen met gelijke rechten voor mannen en vrouwen is in de jaren enorm toegenomen. 60% van de meisjes in ontwikkelingslanden volgt onderwijs. Als we kijken naar de 30-jarige mannen, die hebben gemiddeld 10 jaar onderwijs gevolgd wereldwijd. Voor vrouwen geldt 9 jaar. Er zit dus nog een verschil tussen, maar dat is niet meer zo groot. Ook de loonkloof wordt steeds kleiner en zijn in sommige landen al helemaal verdwenen. IQ-scores wereldwijd stijgen. Dit heeft te maken met beter onderwijs, betere voeding, betere gezondheidszorg. Maar het markeert ook de overgang dat mensen steeds beter in staat zijn in geïndustrialiseerde informatiemaatschappijen te leven. En dat is altijd de eerste stap naar groeiende welvaart. Henk, bedankt. Mooie feiten, mooie statistieken. Maar ik twijfel. Kijk, jij praat over technologische vooruitgang, die leidt tot economische vooruitgang. En dat leidt tot een betere wereld. Maar het klimaat denkt daar heel anders over. Het klimaat, dat houdt zich namelijk helemaal niet aan vrije marktprincipes. Als er meer behoefte is aan de horen van een neushoorn, omdat dat het libido verhoogt van bepaalde mensen, dan gaat het libido van de neushoorn niet omhoog. Dan gaan ze niet meer kleine neushoorntjes maken.
En natuurlijk zijn er mensen, optimisten, die denken dat technologie de problemen met het klimaat gaat oplossen. Kweekvlees, zonnepanelen, elektrische auto's. Maar dat zou best wel eens kunnen tegenvallen. Tijdens de coronapandemie waren er ook heel veel mensen die een hoop gevestigd hadden op kunstmatige intelligentie. Maar van alle 1200 projecten rondom kunstmatige intelligentie was er niet één echt succesvol. Dus misschien, Henk, als het gaat over het klimaat, dan is angst wel degelijk een goede raadgever. Daarnaast heeft technologie de neiging om problemen niet echt op te lossen, maar om vooral symptomen te bestrijden. Kijk, de wereld is hartstikke complex. En technologie, die houdt van simpelheid, van enen en van nullen. Als ik bijvoorbeeld aan mijn studenten vraag om het probleem van obesitas op te lossen, weet je wat ze dan doen? Dan gaan ze een app maken. Dan denken ze niet na over sociale ongelijkheid, slechte voorlichting, dure sportscholen, goedkoop slecht eten, te veel suiker in het voedsel. Nee, ze maken een app. Een app waarmee je je eten kunt fotograferen, zodat je weet hoeveel calorieën erin zitten en die de stappen telt. Want immers, als je minder eet en meer stappen maakt, dan val je af. Maar wat ze eigenlijk doen, is de wereld veel te simpel maken. En wat ze ook doen, is dikke mensen van slachtoffer dader maken. Hoezo ben jij nog te dik? Je hebt toch een app? De kans is dus groot dat oplossingen voor een betere wereld, als we het aan technologie overlaten, juist eerder symptoombestrijdingen zijn. Facebook, of tegenwoordig heet het Meta, is er al een beetje mee bezig met zijn geëxperimenteer met de metaverse. Een virtuele wereld waarin alles beter is, maar die er ook wel eens tot zou kunnen leiden dat we geen problemen meer op gaan lossen in de echte wereld. Omdat iedereen toch in de virtuele wereld zit. Althans, de mensen die het kunnen betalen. Daarnaast is het zo dat de wereld beter is geworden door technologische vooruitgang. Maar die technologische vooruitgang kan er ook voor zorgen dat al het optimisme in één klap verdwijnt. We hebben bijvoorbeeld al 50 jaar lang kernwapens die heel de wereld kunnen vernietigen. En straks hebben we misschien designervirussen. Sterker nog, die zijn er al. En misschien in de toekomst komen er nano-killerbots die we niet meer kunnen controleren. Of misschien wel kunstmatige intelligentie die op hol slaat. Dus misschien zorgt technologie er wel voor dat de wereld een beetje is als die man die uit een flatgebouw springt. Het gaat goed, het gaat beter, het gaat sneller, tot het niet meer goed gaat. Dat zijn terechte zorgen die je daar opwerpt, Rens. Maar laten we eens naar de feiten kijken en of die dat gevoel rechtvaardigen. De feiten die ik net presenteerde, die zijn voornamelijk afkomstig uit het boek van Hans Rosling, Factfulness. Wat Rosling ook gedaan heeft, is deze feiten omzetten in een test, in een multiple choice vragenlijst. En die legde hij in tientallen landen aan duizenden mensen voor. Mensen die gestudeerd hadden, mensen die niet gestudeerd hadden, mensen die met informatie bezig zijn, zoals wetenschappers, politici en journalisten en mensen in de straat, om het zo maar te zeggen. De belangrijkste vraag die hij stelde in die test is: gaat het beter of gaat het slechter met de wereld? En de antwoorden analyseerde hij en wat dan opvalt is een overmaat aan pessimisme. Mensen zijn veel negatiever dan de feiten die ik net noemde eigenlijk rechtvaardigen. En we moeten niet te optimistisch zijn, maar we moeten ook zeker niet te pessimistisch zijn. Allebei is verkeerd. Maar wat zijn de oorzaken van dat pessimisme? Mensen en dieren kunnen twee soorten beoordelingsfouten maken. False negatives en false positives. Denk aan een hert wat staat te grazen en wat geritsel hoort in het struikgewas. Hij moet in een split second beslissen wat er aan de hand is. Hij denkt dat er een leeuw zit en hij rent weg en er blijkt geen leeuw te zitten. Dat noemen we een false positive. Maar het kan ook omgekeerd zijn. Hij hoort wat ritselen, denkt dat er niks aan de hand is, dan springt de leeuw uit de bosjes en hij wordt opgevreten. Duidelijk zal zijn dat die twee fouten een andere payoff hebben. En we zijn door de evolutie geprogrammeerd om eigenlijk overmatig veel gevaar te zien, overmatig pessimistisch te zijn over onze omgeving. Je kunt beter 10 keer voor niks wegrennen dan 1 keer te laat. Een simpel experiment kan dit illustreren. Geef proefpersonen een vel met 100 emoticons, 99 blije en 1 boze. En kijk hoe snel ze die ene boze gevonden hebben. Draai vervolgens het experiment om. Geef ze een vel met 100 boze en 1 blije emoticon en kijk hoe snel ze die ene blije gevonden hebben. En wat blijkt, ze doen er veel langer over om die ene blije te vinden in verhouding tot die ene boze. We zijn geprogrammeerd om als eerste ons te focussen op gevaar en op risico's.
Dat heeft een evolutionaire oorsprong, maar je kunt je afvragen of dat in de moderne maatschappij nog wel zo behulpzaam is voor ons. Even nog een ander experiment wat met dieren uitgevoerd wordt. Het zogenaamde Yoked Control experiment. Hoe gaat dat? Wetenschappers namen 2 witte ratjes en die plaatsten ze in 2 aparte kooitjes. Op de bodem van beide kooitjes was een gaas gespannen waar een elektrische stroom op gezet kon worden, wat pijn deed aan de pootjes van die ratjes. Het verschil tussen die 2 ratjes was dat die ene in zijn kooitje ook een palletje had en die had geleerd dat als je op dat palletje drukt, dat de stroom werd uitgezet. Zowel in zijn hokje als in het hokje van het maatje daarnaast. Dat experiment liep een aantal weken, dus feitelijk kregen ze objectief evenveel en even lang pijn te voortduren. Alleen als je na 2 weken gaat kijken naar die ratjes, blijkt er een heel groot verschil in te zitten. Het ratje wat niet over het palletje beschikte, is vermagerd, heeft last van maagzweren, zijn stresshormoon in zijn bloed is tot absurde hoogte gerezen en zijn weerstand is verminderd. Terwijl het andere ratje nog in relatieve welstand verkeert. Controle of gevoel van controle over de situatie is dus de belangrijkste factor hierin. Terug naar ons mensen. In 1962 schreef Rachel Carson een boek over DDT, een landbouwgif. Heel precies gaf ze aan wat de problemen waren en welke maatregelen genomen zouden moeten worden om die te voorkomen. Die werden uitgevoerd en inmiddels is het probleem eigenlijk de wereld uit. In 1986 schreef Paul Ehrlich het boek The Population Bomb, waarin hij voorspelde dat binnen enkele decennia de mensheid ten onder zou gaan aan overbevolking. Toch had zijn boek niet het effect van het boek van Carson. Waarom? Omdat hij het probleem enorm groot en overweldigend beschreef, waardoor mensen als het ware mentaal platgeslagen werden. Concrete oplossingen bleven achterwege. Het enige effect was een enorme verlamming bij mensen en een enorme verkoop van het boek. Gelukkig kwamen zijn voorspellingen niet uit. Hij maakte een aantal fouten die een heleboel voorspellers maakten. Allereerst maakte hij misbruik van onze speciale aandacht voor horrorstories. Denk even terug aan onze verre voorouders, die rond het kampvuur elkaar verhalen vertelden. Bijvoorbeeld over hoe ze aan een roofdier ontsnapt waren of een vijand te snel af waren. Of aan maten die dat niet overleefden. De mensen die zaten te luisteren konden op basis daarvan mentale modellen vormen over die gevaren en in hun hoofd al oefenen hoe daarmee om te gaan. Die aandacht voor horrorstories heeft dus duidelijk een evolutionaire rol gespeeld en helpt ons te overleven. Of dat in onze moderne maatschappij nog het geval is, daar kun je vraagtekens bij zetten. Een andere veel voorkomende denkfout is de zogenaamde straight line bias. We kijken naar een aantal ontwikkelingen in het verleden, trekken daar een lijn door en trekken die lijn door naar de toekomst. Feit is dat ontwikkelingen zelden volgens een rechte lijn verlopen. Er zijn allerlei factoren waar we vooraf geen rekening mee houden. Bijvoorbeeld het feit dat we beseffen dat er iets aan de hand is. Een andere belangrijke factor is de rol van de media en de kranten. If it bleeds, it leads. We hebben nu eenmaal veel meer aandacht voor sensationeel negatief nieuws dan voor positief nieuws. Nou Henk, daar ben ik het dan wel helemaal mee eens. Slecht nieuws verkoopt inderdaad. En dankzij data en sociale media krijgen we steeds meer slecht nieuws voorgeschoteld. Amorele algoritmen weten precies hoe ze onze aandacht moeten trekken. Bijvoorbeeld, als een aantal jaar geleden in Lemmer een buschauffeur een klap op zijn neus kreeg, dan wisten wij dat niet in Brabant. Dat stond hoogstens in de regionale krant van Lemmer. Maar tegenwoordig weet je het binnen enkele minuten en meestal nog met een filmpje op Dumpert. Het gevolg is dat mensen denken dat de wereld steeds heftiger wordt, terwijl eigenlijk ze zelf nooit iets heftigs meemaken. Dit fenomeen is in de psychologie uitgebreid onderzocht. We zijn nu in een fractie van een seconde op de hoogte van dingen die aan de andere kant van de wereld gebeuren. En zaken waarvan we veel voorbeelden in ons hoofd hebben, denken we ook dat ze heel vaak gebeuren. Psychologen noemen dit de availability bias. En hebben dat ook met een heel simpel experimentje aangetoond. Vraag je bijvoorbeeld mensen of er meer woorden met een A beginnen dan waar de tweede letter een A van is, dan zeggen mensen dat er meer woorden met een A beginnen. Waarom? Omdat we die makkelijker in onze herinnering kunnen oproepen en daardoor denken we ook dat er meer zijn. De filosoof Mill wees er ons al op dat we mensen met een pessimistische visie zien als meer serieuze en gedegen denkers dan mensen met een optimistische visie. Dat zijn gladde verkopers, marketeers met een vlot verhaal of naïeve optimisten, die te weinig in de werkelijke aard van het probleem zijn doorgedrongen om te begrijpen wat er aan de hand is. Kom je dus met een somber verhaal, dan krijg je meer aandacht en word je sneller serieus genomen dan dat je met een optimistisch verhaal komt.
Ook hebben we de neiging de lat voor onszelf steeds hoger te leggen. Zaken die vroeger bij het leven hoorden, zoals ziekte en dood, vinden we tegenwoordig onacceptabel. Gebeurt er iets, dan schieten we meteen in een angstrespons. De lat hebben we steeds hoger gelegd. En weer ben ik het met je eens, Henk. We worden nog eens vrienden. Kijk, ik zeg altijd tegen mijn studenten, als je echt rijk wil worden, filthy rich, dan moet je iets vinden wat geen probleem is en dan moet je het oplossen. En dat doet technologie heel vaak. En dat leidt dan weer tot nieuwe problemen. Bijvoorbeeld dat we bang zijn om de controle te verliezen. Dat we vaker naar het scherm kijken of het gaat regenen dan naar de lucht. Of dat we het belangrijk vinden om yoghurt te bestellen via een flitsbezorgdienst, terwijl we zelf binnen 5 minuten van een supermarkt wonen. Vroeger ging ik op schoolreis naar Londen. Toen waren er geen mobiele telefoons. Tegenwoordig, als je zou zeggen, we gaan op schoolreis naar Londen met een aantal leerlingen van een jaar of 16, maar je mag je mobiele telefoon niet meenemen, dan vinden die leerlingen dat vaak best. Maar die ouders, die raken meteen in paniek. Die ouders kunnen niet omgaan met het idee dat ze de controle verliezen. En dat terwijl Londen veel veiliger is dan een aantal jaar geleden. Dat idee van controle zit diep ingebakken in de technologie. En als je eenmaal het gevoel hebt dat je die controle hebt, dan kun je die ook niet meer loslaten. Maar of de lat daarmee echt hoger wordt gelegd of op een andere plek en of dat een goede zaak is, daar laat ik even in het midden. Dit zijn rake observaties, Rens. Ik wil er echter nog een laatste element uit de pessimisme-psychologie aan toevoegen. En dat is het feit dat positieve dingen vaak heel langzaam gaan en negatieve dingen luid en plotseling met veel geweld en kabaal. Iets opbouwen duurt lang, iets kapot gaan maken kan in een fractie van een seconde gebeurd zijn. En dat laatste trekt onze aandacht. Terwijl bijvoorbeeld het feit dat bepaalde ziektes de wereld uitgeholpen zijn, dat meisjes in ontwikkelingslanden veel meer onderwijs krijgen, dat zijn zaken die over een hele lange tijd in hele kleine stapjes vooruit gegaan zijn. Er is niet één moment te noemen dat er iets geweldigs gebeurde. En daardoor krijgt het niet de aandacht die het verdient. Eigenlijk zouden we voor het feit dat meisjes meer onderwijs krijgen ook een nationale feestdag moeten uitroepen. Dus ik ben het met je eens dat we niet alleen maar optimistisch moeten zijn, maar alleen maar pessimisme is ook niet goed. Ik kan heel eind met je meegaan, Henk. Goed verhaal, maar ik blijf twijfelen. Kijk, die wereld is veel beter geworden terwijl wij pessimistisch waren. Is het dan toch niet zo dat het pessimisme juist de drijfveer is geweest voor verbetering? Jij zegt dat pessimisme leidt tot hulpeloosheid en apathie, maar ik denk dat het niet zo is. Want waarom is die wereld dan veel beter geworden? En moeten we niet voorzichtig zijn met het optimisme? Moeten we niet beter gewoon ons pessimisme blijven koesteren? En er is nog een voordeel, dan komen we ook een stuk intelligenter over. Tja, wat is wijsheid? Te veel pessimisme is niet goed, te veel optimisme is ook niet goed. Immanuel Kant vond het een morele plicht om optimistisch te zijn. Te veel pessimisme maakt ons als de ratjes in dat experiment en maakt ons hulpeloos en apathisch. De problemen waar we nu mee te maken hebben zijn immens. We hebben dus alle energie en creativiteit nodig om die op te lossen. En alleen een optimistische levensvisie kan daarvoor zorgen. Dus daarom laten we optimistisch zijn.